Oh, can I have a Coke, please? Kan die schat nog iets om te drinken? Nog een koek. Bring me another Coke, please. Another Coke. Waar gaan die hier? Jij kleine stukjes is Je weet dat je boy. Jo. Maak die video, Ronnie. Ik is zo bezwaard. Zo, opa. Je gaat nou met op bezwaar. Dus dat zijn we van Paul krijgen vanavond. Wat doen? Slappel. Nacht is weer een hele nacht slapen. Nee, je gaat definitief een klap. Nee, maar niet. Ja, ze hebben de slappel krijgen vanavond. Je gaat vanavond. Als ik zo alleen niet, dan komt al mijn hartzeer en alles. Ik verwijt dat.